Sportclub Cambuur pakte in de Jupiler League juist de tweede overwinning op Riegen. De Ljouwers stuurden NAC Breda maar in 3-1 nederlaag naar huis. Een verslag van Frederik Wijma. NAC mist vlak van dit duel maar eerst 4 basisspelers. Maar creëert wel de eerste kans. David Vaupala en een fantastische reflex van keeper Harm Seinstra. Ja, daar zit ik nog even tussen. En ja, dat was wel een heerlijke redding. En ik denk ook wel een belangrijk moment. Want toen kom je hier nog achter en dan kan het wel eens een hele moeilijke wedstrijd worden. Maar daarna komt Cambuur beter in de wedstrijd. Het is Djerje Hoefdraad met een goede paas op Sander van der Streek. Die leidt hem even te plak en poem in het dak van de goal. Een prachtige treffer van Sander van der Streek. En na een goed 20 minuten is het 1-0 voor Cambuur. Oud-Cambuur-speler Marinus Dijkhuizen, nou trainer van NAC, zocht dat zijn ploeg sterker wordt. En het is wachten op de gelijkmaker. En die komt op naam van David Vaupala. Na de 39e minuut is het 1-1. Ik vond dit een van onze mindere wedstrijden, maar als je zegt dat ze in mindere wedstrijden toch nog de streep lopen kist, nou ja, dat had in het verliezen los west. Cambuur had in de eerste helft al 2 wissels ter post. En het is even ziekje naar de vorm. Maar dan valt het doelpunt letterlijk uit de loft. Het is Sander van der Streek met de kopbal. In de lange hoeken, zien tweede treffer. En die zorgen ervoor na 20 minuten dat Cambuur weer op voorsprong komt. Ik zag die bal komen. En ik klim op zich wel naar die bal toe en ik knik hem richting verre hoek. En hij valt heerlijk binnen. En had je toen het idee, en nou gaan we hem naar ons toe trekken? Ja, ik denk dat ook dat hele gevoel door het hele team heen ging. En dat hier de ploeg dus nedig. Want hier is Jamiro Montera. En die kent zelf uit de draai de treien in binnentikje. Hij zorgt voor de tweede overwinning op Riegen. En Cambuur klimt weer richting middenmoord. En kan bij Weest komen de manje hele goede zaken doen. De waarde van deze wedstrijd wordt men niet bepaald. Als we uitspelen bij Telstar of dergelijke, dan kan een goed resultaat. Dat zet ik in. En dan hebben we een fantastisch goed weekend.